In het begin had je de blanke populatie, de linkse blanke populatie, die wist niet goed hoe ze met ons moesten omgaan. Nee. Want als je bruin bent en je vindt iets ergens over, ja, dan ben je misschien ook wel een racist. Maar dat durven ze in het begin niet te zeggen. Nee. Maar nu worden we wel voor racist en fascist uitgemaakt. Nou, op een gegeven moment durven ze het wel. Ja, dat worden we ook. Worden voor racist en fascist uitgemaakt. Ja. Maar we hebben verschillende, denk ik, bevolkingsgroepen op een beetje boos gemaakt. Ja, kijk, het zijn altijd wel de standaardgroepen. Dus dan heb je een groot gedeelte, ik zeg niet allemaal, nee, maar een groot gedeelte van de zwarte gemeenschap. Ja. Die best wel boos op ons is. Surinaams zwart? Of? Ja, Surinaams zwart. Okay. Ja. Als wij bijvoorbeeld kritisch zijn over de islam, of over Turken, Marokkanen en Turken, Marokkanen. Dus standaard groepen. Ja. Mensen zijn het gewoon niet gewend. Kijk, mensen zijn het niet gewend dat Hindustanen zich uitspreken. Dus het is voor het eerst dat zij eigenlijk. Ja, het is misschien ook wel confronterend, hè, dat zij zien en horen hoe Hindustanen denken over anderen. Ja. En wij zeggen gewoon letterlijk van wat wij vinden en wat wij denken over anderen. Ja.